Hallo iedereen, ik ben Joppe van Jobs for Movies en je kijkt weer naar België in Hearts of Iron 4. En vandaag gaan we Luxemburg overnemen, jawel. Eens kijken wat hier nog allemaal staat. Research, slot available, we gaan eens kijken. We gaan eens kijken wat we allemaal willen hebben. Maar ik zag hier dat we dit wel kunnen pakken, 0,17. Maakt niet zo heel veel uit, het duurt er nog 130 dagen. Modify government, willen we hier iets veranderen? We kunnen hier altijd iets bij toevoegen. Army experience, air experience. Ja, doen we army experience. En hier, we hebben nog wat troepjes gemaakt. Deze kunnen hierbij en die kunnen gaan trainen. Alright. Normaal gezien zijn er nog andere tanks. Ja, cool. We gaan op play klikken. En zoals we weten van de vorige aflevering, is onze war support niet zo goed. En ik wou daar iets aan doen. Misschien met decisions dat ik wel iets kan doen. Wat is merge defectory? Press censorship. Kan ik daar iets voor doen? Dat mijn war support beter wordt. Dat is 1,250. Ja, dat is al niet goed. Ik moet gewoon echt plus hebben, eigenlijk. Stability. Ja, maar dat heb ik al goed, eigenlijk. We kunnen zelfs blow the Panama Canal doen. Wauw. Dat is best wel nice. Willy War Support. Ha, die moeten we hebben. Not already running in a war propaganda. Not enough war. Ah, 150 political power. En dan kunnen wij de war propaganda doen. Dus dan krijgen wij plus 1 war support. Dat moet wel lukken, denk ik. 150, ja. Dat is onze goal. En intussen tijd eens kijken wanneer hadden we weer oorlog. 11 maart 1939. Dus dat is ook al vrij binnenkort. Wat is dat hier? Convoys. Oh, er zijn 2 convoys gezonken. Door het Nederlandse submarines. Godverdomme, zijn die nog altijd bezig, die mannen? Smeerlappen zijn het. De Duitsers blijven hier ook bij ons. Waarom? Omdat hier een boven staat. We are at war met de Dutch East Indies. Daarom blijven ze lekker bij ons. Extra research slot. Dat is altijd handig voor een extra slotje hier te krijgen voor iets te researchen. Ik zeg het, ga ervoor. Gewoon doen. Dan gaat jouw landje of land sneller vooruit. Deze zijn allemaal nog fully level. Ah nee, deze nog niet. Deze kunnen ook nog heel even in dit trainingsgroepje. Dat we allemaal lekker level 3 zijn. Ik heb ook... kan je die apart klikken? Je houdt shift in en dan kan je zo apart klikken. Right? Daar weet je dat ook weer al. Mobile defenses. Gaan we eens kijken. De soft attack organization. Recovery rate. Nee, we willen echt wel de soft attack plus 25% hebben. Voor lekker te kunnen aanvallen tegen Luxemburg. I mean, Luxemburg moet echt wel lukken. Zie hoeveel troepen daar weer hebben staan. We hebben echt gewoon 1 troepje daar staan. Met no air defense. Allee, ik bedoel, dat is gewoon piece of cake. En eenmaal we Luxemburg hebben overgenomen, zullen we ook de serie afsluiten. Want ons doel was voor de Benelux over te nemen. Maar het was een soort van introductieserie voor jullie. Hearts of Iron te laten leren kennen. En mocht jullie geïnteresseerd zijn, kunnen jullie altijd laten weten van Joppe, wil je nog eens met België spelen, maar dan proberen zo ver mogelijk te geraken? Of wil je eens met Duitsland spelen, Italië spelen, Spanje spelen met de burgeroorlog? Of wil je ook eens een land buiten Europa spelen? Laat het eronder weten en dan zal ik het overwegen en eens bekijken wat ik ervan kan maken. German Reich claims Memel. Boy. Political power. Maar ik wil... Nee, wacht. Kan ik nog heel even dit doen? Ik wil de... wat is dat? Draft touching. Ik wil de war propaganda doen, maar dat gaat niet blijkbaar. Min 120... Wat is dit dan juist? Oh, please, mensen. Ik wil nu totaal
geen burgeroorlog, hè. Laat het zijn, hè. Ah, man, dat zou echt verschrikkelijk zijn. Dat zou echt catastrofaal zijn. Oh ja, hier moet ook nog een offensive line tekenen. Knats, dat ze weten dat ze helemaal hier moeten aanvallen. Oh, please, laat het niet zijn. Laat me gewoon nog deze serie uitmaken tot 11 maart. En dan kunnen we lekker Luxemburg overnemen en geen burgeroorlog hebben. Want dat is echt, zou echt scheisse zijn. Extra research slot, altijd handig. We gaan eens kijken wat we nog kunnen researchen. Hè. We kunnen eens kijken. Well, mountaineers hebben we momenteel niet echt nodig. We zitten niet echt in de bergen. Onze tanks kunnen we wel upgraden eventueel. We kunnen misschien ook een artillerie kunnen maken voor, tegen tanks, by the way. Altijd handig. En ook voor nieuwe troepen. Division training time. Equipment effort. Gaan we deze wel even pakken. Oh boy. Oh, nu zit ik er echt wel te zweten eigenlijk. 70 dagen. Dat is best wel spannend, want ik heb ooit serieus een burgeroorlog meegemaakt in België. Toen had ik nog niet in Nederland verschrikt, gewoon België. En dan was het gewoon echt Vlaanderen tegen Wallonië. Oh boy, wat was met dat allemaal. En ik stond net van plan om Frankrijk aan te vallen, moet je weten. Dat is ook nog het verschrikkelijke eraan. Oh, Jesus. Wat is Duitsland momenteel van plan? The fate of Czechoslovakije. Wow. Hier weer een doosje. Er zit outdated. Ons geweertjes kunnen vervangen worden door de infantry equipment nummer 3. Super nice. Dus dat wordt gemaakt. We kunnen een nieuwe light tank maken voor onze tanks te verbeteren. Hier onze nieuwe troepjes. Die gaan we hier ook in steken. Zo. Right. Cool. 2 maart. Het is bijna zover. Oorlog. Come to China. A wise decision. Yeah. I did it, boys. We hebben normaal gezien nu plus 20. Yeah, 26. Ah, oh, boy. Ja, man, ik heb echt schrik, hè, dat we een burgeroorlog krijgen. Maar het is van 20 naar 26% gegaan. De mensen hebben geluisterd naar onze speech van... Jongens, Waffle Army, wij gaan Luxemburg overnemen. It will be great. It will be awesome. We kunnen het allemaal als één. Ik weet het, niet iedereen voelt zich even Belg. Maar laten we het nu voor één keertje zo eens doen. Alright. Luxemburg, declare war, send, hups of flots. Oh shit, moeten onze vliegtuigjes ook nog... Ah nee, het hangt al boven de Benelux. We kunnen onze troepjes laten. Oh, Luxemburg is blijkbaar al kapot. Duitsland heeft alles gedaan. ja. Dat dus. Maar hey, onze campaign is voltooid. Hoezee. Applausje voor iedereen, applausje voor jezelf. Damn. Dit was dus de Belgische campaign. Mogen Luxemburg nog take all states doen. En turn done. Alright. Maar nee, de oorlog is nog altijd niet voorbij. We moeten de Dutch East Indies nog altijd in elkaar rammen. Maar zie eens die mooie gele vlek. Die mooie gele waffelkleur. Nice. Maar hey, ik was Joppe van Jobster Movies. Ik speelde voor jou België in deze serie. Vond je dit nu superleuk en wil je hier meer van zien? Laat het dan hieronder in de reacties weten. En wie weet, doe ik dan wel opnieuw België of een ander land. Vergeet zeker ook geen duimpje omhoog te doen, zo weet ik dat jij dit superleuk vindt. Abonneer ook op je YouTube-kanaal voor mij te blijven volgen. Het is gratis. Klik ook op het belletje ernaast, zo kan je mij blijven volgen. En zo krijg je updates van nieuwe video's. En ik bedank jullie nogmaals voor het kijken. En tot de volgende keer. Bye bye.